Ja, en nou, de minister zei hij is boen aan de wet en hij had de wet uit te vieren. En de wet is wat er is, de mijnbouwwet. En ja, eigenlijk is er wat dat betreft geen waar bij waarom, schetst de minister toen u. En nou, u zwaar niet bij u te ha en dat wij wel u zwaren ha en ja, dat wij het als een offer zorgen, qua tijd. Want het is dus eigenlijk noodzakelijk van ja, het omgevingsproces is inrichten. Wij kunnen monitoren, wij hebben die stichting Waakhoen. Dat is er alle keer. Maar ja, uiteindelijk is er zo'n u als bewoners, als bedrijven, als ja, milieufederaties om dat hand aan de kraanprincipe dus eigenlijk zelf uit te vieren. Wij maken continu zelf mijnlijst met alle cijfers. Dus het vraagt van u een complete opgave die het net ophoudt. Nee. Daar komt het eigenlijk op deel. Dat is eigenlijk net eerlijk. Nee, dat viel net als eerlijk. Nee, klopt. Dus wij maken hier nou voor heel Nederland, omdat wij nou meestal van gas kennen, kunnen wij die hier oplossen. Daar komt het in kwart zijn nou op deel eigenlijk. Ja. Ja, het wie een antwoord dat je zelfs verwacht kon, maar ben je tot teleurgesteld? Ja, ik ben wel een beetje teleurgesteld dat je toch net meer daadkracht van vanuit Den Haag vierde om massaal naar die energietransitie te gaan. En ja, die is er wel. Natuurlijk wat ik wel in gang zet. En daar zei de minister, ja, daar is ook weerstand. Er is weerstand in windmolen, er is weerstand in warmtekrachtcentrales, weerstand in de kabel die nou lutsen willen maken vanuit windparken. Maar ja, het klinkt al hier heel gemakkelijk. En dan denk ik van, mensen door iets on het wantrouwen naar de overheid, wat wij al hier wel vielen. En ja, dat is echt iets wat ja... Nou ja, hij had het wel heel onheerd en een willekeurig gesprek, ik daar net van. Maar Hij is ook eerlijk. ja, hij is heel eerlijk in wat zijn volg is op dit moment. Ja, dat klopt. Maar het viel wel alsof wij zelf, nou ja, wij machteloos. Ja, machteloos. Ja, en je maakt er constant erbij blijven. En dat vraagt een heel soort tijd en inzet van mensen hier. En die tijd en inzet hebben we al leveren, maar dat houdt net op. Ja, en dan krijg je aasten, dan zeg ik het even heel, ja, misschien een beetje denigrerend, maar dan krijg je spiegeltjes en kraan voor het gebied. Dan heb je 60 miljoen voor de gebiedsontwikkeling. Ja. Ja, nou dat. Ja. Ja. Maar het is vooral, we hebben nog het hand aan de kraan principe om ervoor te zorgen dat geen keer ontsteert of bijna geen keer. Ja, dat zullen wij toch bij zelf uitvieren maken. Daar komt ik op deel. Wij maken zelf meisje aan die hand. Wat die hand je werk doet. Ja. En dat viel wel rad. Er is nog een tweede kamer, hè? Precies. Een beetje hoop nog voor Wazi. Ja. Maar ken je oors, denk je al? Nou ja, ik weet het nou net zo goed, nee. Maar ik heb wel nog enigszins hoop. Ja.